Het wienen drege mannen van de prostituees in Ljouwert. Het inkomen voel fort en gewoon hier er zelfs geen dak meer boven de holle. De bordelen waren dicht. Ze wisten niet goed waar ze aan toe waren, hoe lang het duurde. En het liefst wil je dan bij je familie en bij je kinderen zijn. Maar voor een deel kon dat niet, omdat de grenzen dicht waren. Als alle vrouwen hier komen namelijk uit het boeteland en konden dus geen kant op. Maar van vannacht 12 uur aan, mei ze weer beginnen en binnen klanten weer welkom. En de dames in de kamers hebben de vrije hand. Zoals Rutte zei, alle standjes zijn weer toegestaan. En dat betekent? Dat betekent dat de dames hun eigen verantwoording moeten nemen in de kamers. Dus dat ik hier in de halle de 1,5 meter ga handhaven. En de dames wel ga adviseren, maar ze uiteindelijk vrij zijn om hun beroep weer uit te oefenen. Al is in de kamerkes oordelmeter afstand houden onmogelijk, het advies is om voorzichtig te wezen en maatregels te nemen. Zoveel mogelijk de kamers naar iedere klant schoonmaken, het beddengoed naar iedere klant verschonen, handdoeken vervangen naar iedere klant. Dat soort dingen. Mondkapjes hebben wij in het pand. Dus indien de dames het wenst of de klant het wenst, hebben wij mondkapjes. De handen worden gedesinfecteerd voordat de klanten binnenkomen. Het standaard verhaal wat eigenlijk overal is dat de dames dus vragen aan de klant: heb je ziekteverschijnselen, heb je koorts, ben je verkouden? Dat soort vragen zullen er gesteld worden voordat je bij een dame de kamer binnen kan. Er werken je alle dagen zo'n 50 prostituees op de wijze. Het is de vraag of die van morgen af alle keer weer onder de slag zullen. Helemaal terug naar normaal wordt het niet. Veel zijn ook bezorgd over de gezondheidsrisico's. En sommigen zeggen ook van: ik wil nog niet meteen aan de slag. Ik wil nog heel even wachten. Ik weet niet zo goed hoe het moet. Moet ik nou een mondkapje op? Moet ik handschoenen aan? En dat is spannend.